Welkom bij de allereerste aflevering van Culturij. Programma over cultuur in Parkstad. En hoe kan het ook anders aan de vooravond van carnaval? Dit keer helemaal in het teken van carnaval, oftewel vastelovend. Dit is Culturij. Als je het over cultuur hebt, dan heb je het natuurlijk in Limburg zeker over de carnaval of de vastelovend. Maar werd dat feest altijd zo gevierd zoals we het nu kennen? We vragen het aan Roelof Braat, stadshistoricus in Heerlen verbonden aan rijkheid en historisch goud. Welkom Roelof. Dankjewel. Werd dat altijd zo gevierd zoals we het nu kennen? Nee, het is eigenlijk pas een jong feest wat in de eind 19e eeuw pas van het Rijnland hier naar Limburg is overgewaaid. Oké, en de echte oorsprong van carnaval, waar ligt dat? De oorsprong van carnaval ligt bij Germanen, Grieken, Romeinen. Zo oud? Ja, zo oud. Zo. Omdat zij altijd het lentefeest vieren, het begin van de lente. En daar ook de overheid, de notabelen, een paar dagen op de hak mochten nemen. Oké. En zich ook verkleden en optochten hielden enzovoort. Dat is een beetje de maatschappijkritiek hè, die we kennen. Ja, ook, ja. Het woord carnaval, waar komt dat vandaan? Heb je enig idee? Ja, er zijn twee verschillende verklaringen voor. De eerste verklaring, dat is carrus navalis. Dat is rondrijden met een scheepswagen. Oké. Dat werd in de Romeinse tijd ook al gedaan en eerder bij de Grieken ook. En dan trok men van plaats tot plaats, en, zoals we tegenwoordig nog met de blauwe schuit kennen. Ja. En de andere verklaring is, die heeft meer met de godsdienst, met de kerk te maken. Het begin van de vaste tijd, en dat heet carnevale. Dat betekent dus afscheid van het vlees. De vaste tijd mag je geen vlees eten. Okay. En dan en moest je maar 1 maaltijd per dag gebruiken. En dan moest je dus even flink bunkeren om die vaste tijd te kunnen overbruggen. Het is bijna zondag en dan weten we dat in de meeste Limburgse steden en dorpen de carnavalsoptochten door de straten trekken. En dat kost enorm veel werk. En Sanne Piersma, onze verslaggeefster, is bij de Stichting Carnavalsloods geweest om te kijken hoe dat allemaal in zijn werk gaat. En het heeft een paar bijzondere primeurs opgeleverd. We bouwen hier eigenlijk carnavalswagens voor de grote optochten van Heerlen, Heerlen en Gebroek. En natuurlijk zijn hier een klein 68 verenigingen, stond hier met wagens gestald. Een gedeelte dat deed alleen echt stallen, dat zijn voor de Raad van 11 wagens. Maar het grootste gedeelte deed hier eigenlijk ieder jaar een nieuwe wagen bouwen. En dat is eigenlijk het doel van deze ganse optocht al. Ze beginnen te bouwen eigenlijk in september, dan gaat het seizoen open. En eigenlijk tot de carnaval, dan beginnen we eigenlijk met 2-3 dagen in de week. En vanaf eigenlijk de 11e van de 11e, dan is iedere dag de optocht al open, behalve op zondag eigenlijk, ja, dan moeten we naar de kerk. En is het nou gezellig ook dat iedereen hier zo bij elkaar staat? Hartstikke gezellig, tof is ook iedere dag hier. Ja. En wie is nou beheerder van deze hal? Nou, beheerder is de stichting Optochthal Heerlen. Maar het hele pand is van de gemeente Heerlen. Die had hem ons beschikbaar gesteld, zeg maar eigenlijk, of hier. Voor de cultuur van Heerlen natuurlijk, voor het grote carnavalsgebeuren, schöne wagens kunnen bouwen. Tweemaal afgezet en op de kort. Nou, dit is de nieuwe raadswagen van de Wingbulen. Die jongens die doen er eigenlijk ook, die hebben 5-6 wagens van de Wingbulen, zeg maar eigenlijk. Die hebben nog een Prinsenwagen, een jeugdwagen hebben die. Dan hebben ze nog 2-3 wagens. En die doen eigenlijk 1 keer in de 4 jaar een wagen gaan vernieuwen. Nou, en dit is eigenlijk de nieuwe raadswagen wat ze hier ziet. Dus eigenlijk een stukje van de sluier ziet ze nu wel wat gaat gebeuren. Nou, geheime hubben via niet die eigenlijk. Jeker in de ziet wat jeker in de bouwt. En jeker in had toch zijn eigen motto jeker jaren. Dus het is geen grote concurrentie hier? Nee, we leren alleen maar hier van elkaar. En dat is eigenlijk ook de doelstelling. Daar komen vernoets van zijn leven met nog boete. Dat kind vernoets van zijn leven uit de schuur. Wij horen bij de Schelmen van Heerlen. We staan 33 jaar dit jaar. Een vriendenclub van Bernardinus College, Grootjes College, Sint-Meerten. Uit die wijken komen we allemaal en wij zijn al 33 jaar samen. Vieren al 33 jaar carnaval. Met kinderen,
Die nu ook langzaam jongvolwassenen worden. Dus dat is een dik feest. Toen kwam hier een plaats vrij. Dit is de grote optochthal waar alle grote wagens en groepen hun wagens bouwen. Toen hebben we hier een mooi plekje kunnen krijgen. Dus we zijn weer druk bezig. En wij concentreren ons vooral op de pakken en de attributen die erbij horen. We hebben wel een wagentje bij ons, maar dat is meer om het bier te vervoeren en de geluidsinstallatie dan wat anders. En hoe gaan jullie er dit jaar uitzien? Ja, dat is geheim. Zullen we toch een tipje van de sluier oplichten? Wij zijn dus al 33 jaar in de lucht. Dus, hint, hint, hint. We blåst het vastelovend op de bombardon. Van Dani Oesbenne kom. We sliter vanochtend op de dikke trom. Van Dani Oesbenne kom. Ja, wij maken dus een wagen van niet traditioneel zoals met kippengaas, maar wij werken tegenwoordig met piepschuim. En dus daarna komt papier maché overheen. En wij doen tegenwoordig ook nog eens een keer vormen met papier maché klei. Dus om details aan te brengen. Dus wij doen met airbrush het spuitwerk. Maar je wilt natuurlijk zoveel mogelijk details van neusvleugeltjes, de oren. Alles moet dan, in onze ogen moet dat gewoon perfect zijn. En zijn jullie nou de eerste die dit doen? Met papier maché klei. En deze loods sowieso. Ik heb dit dan weer gevonden in Amerika. Dat doen ze met Halloween. Dat is net zo gek als hier carnaval. Doen die dat ook werken. Dus als het daar kan, kan het hier ook. Dus vandaar. Tweemaal afgezegd en nog te kort. Over een paar dagen barst het feest in heel Limburg los. En Roelof, Parkstad, Limburg, Brabant, verschillen tussen Limburg en Brabant. Het verschil tussen Limburg en Brabant is dat in het grootste deel van Brabant eigenlijk het Bourgondische carnaval gevierd wordt. En dat is veel eten, de plaatsnaam een andere naam geven, de regering van de stad overnemen een paar dagen. En hier in Limburg wordt er meer gefeest, de optochten, de verschillende bals en revues, dat is eigenlijk hier meer afgeleid van het Rijnlandse carnaval. Oké, toch echt de Duitse meer invloed. Duits gericht, Ja. is eigenlijk ook het dichtst erbij, hè, om die gewoontes van daar over te nemen. Ja. Maar zitten er dan ook verschillen tussen de verschillende gemeenten binnen Parkstad? Ja, er zijn zeker verschillen. Kijk, in wat oude gebruiken. In Onderbanken laten de hoeigeit op aan het eind van de carnaval. In Merkenbeek slaan ze de pinder in, moet de burgemeester doen. In Heerlen wordt al vanaf het begin van de carnaval rondgereden met de blauwe schuit. En zo dat soort plaatselijke gebruiken. In Heerlen-Heide wordt de Driek verbrand. Nou ja, en zo kun je een hele serie van die dingen opnoemen. Even een heel ander item. Carnaval en kunst. Zie je daar een link tussen? Ja en nee. Kunst is natuurlijk een zelfstandige stroming, maar in carnaval worden wel allerlei kunstuitingen overgenomen. Bijvoorbeeld het mooi beschilderen van de wagens, dat is toch ook wel een kunst op zich. En de poppen maken van papier-maché en noem maar op. Maar ook de dichtkunst, de carnavalslagers die gemaakt worden. En de kunst van het butenreden is bijvoorbeeld heel erg interessant. Dat is gewoon de fun die je hebt met carnaval om de overheid en de gevestigde orde op de hak te nemen. Nou, dat de link tussen kunst en carnaval er zeker is, dat gaan we zo zien. Want Virginia Hameleers, dat is degene die het beheer en behoud doet van de kunstcollectie in Schoenk, neemt ons mee in de wereld van de carnavalskunst. Ik ben Virginia Hameleers, ik ben collectiemedewerker bij Schoenk. Kunst en carnaval, dat gaat eigenlijk heel goed samen. Je ziet het ook dat veel kunstenaars zich hebben laten inspireren door carnaval. Zo heb je natuurlijk James Ensor, Mau Goya en Aad de Haas, die hier ook in de collectie vertegenwoordigd is. Ik heb ze uitgekozen omdat er eentje is die echt op carnaval aansluit en een aantal die een link hebben qua symbolisme of op een andere manier. Dit is het kunstwerk Prins Willem I van Berend Strik. Hij maakte het in 2002. Wat je hier ziet is een foto. En het is een hedendaags werk, maar dan
Wat opvallend is het borduurwerk dat hij erop heeft aangebracht. Maar als je heel goed gaat kijken, dan zie je dat de borduursels verschillende figuren geven. En dat zijn seksueel geladen figuurtjes, zoals je deze man hier ziet. Een masturberend monstertje, als je het maar zo wil noemen. En allerlei verschillende dametjes. Want in eerste instantie is het dus een foto van een carnavalsviering. Maar omdat er van dit soort dingen in verwerkt worden, krijgt het die seksuele dubbele lading. Dit is een werk van Fons Haagmans. De titel is La Serenade de René. Je ziet hier een dier-mensfiguur of een mens-dierfiguur. Een ezel met een mensenlichaam. Fons Haagmans, die dit schilderde in 2002, haalde de inspiratie voor deze dierenprenten, die hij vaker terug laat komen, haalde hij uit historische prenten waarin ook dergelijke mens-dierfiguren werden geschilderd. De link met carnaval die ik hier in dit werk terugvond was de ezel natuurlijk. Ik denk dat de meeste Heerlenaren en Parkstedelingen hem wel herkennen als de mascotte van de carnavalsvereniging De Winkbülle. Daar heeft Fons hem natuurlijk niet voor geschilderd, maar de ezel was wel een dier uit de carnavalstraditie. We zien hier een mystiek portret van Rick Meijers uit 2007. Wat kenmerkend is aan de werken van Rick is het materiaalgebruik. Je ziet hier allerlei alledaagse materialen zoals bierdopjes, steentjes, veertjes natuurlijk overal. Dat is ook meteen de reden waarom ik het werk heb uitgekozen voor carnaval. Tijdens carnaval staat de hele wereld op zijn kop, of de hele wereld, in ieder geval Limburg staat op zijn kop, in Brabant. En in dit werk zet hij eigenlijk als het ware ook de schilderkunst, de traditionele schilderkunst of de traditionele opvatting van het schilderij op zijn kop door het materiaalgebruik. In de 17e eeuw gebruikten de kunstenaars verf om eigenlijk een illusionistische wereld te creëren. Als er bijvoorbeeld een gordijn op een schilderij hing, dan maken ze dat zo echt mogelijk. Dus het leek een illusie. En Rick gebruikt juist alledaagse materialen om juist die mystieke wereld op te roepen. Dus hij zet die opvatting van het schilderij op zijn kop. En waar het natuurlijk ook aan doet denken is gewoon een carnavalsmasker. Dat zou het ook zomaar kunnen zijn. Wat ook bij carnaval wordt gebruikt om je identiteit te verbergen of tijdelijk te verbergen of even iemand anders te kunnen zijn. De hedendaagse carnaval of de vastelovend zie je vooral dat georganiseerd wordt door carnavalsverenigingen, wijkverenigingen, stadsverenigingen. Roelof, is dat altijd zo geweest? Nee, dat is zeker niet altijd zo geweest. Zelfs in de middeleeuwen waren het gewoon individuen die, en vooral de kinderen eerst in de 13e eeuw, die met de foekenpot langs de deuren gingen om snoepjes op te halen. Later krijg je dan ook wel de verkleedpartijen die dan later ook weer verboden worden. Verenigingsleven komt eigenlijk pas goed op gang in de 19e eeuw. En dan zijn er nog niet direct carnavalsverenigingen, hoewel er één vroege carnavalsvereniging in Parkstad is, de Bokkerie is 1897 opgericht, van Heerlenheide. Dat is eigenlijk de oudste in onze regio. Maar daarvoor werd het dan door de harmonie, door het toneelgezelschap of het kerkkoor, een kastelein, werden de avonden georganiseerd, de balavonden, een revue hier en daar. En hier en daar ook wel een optocht. Oké, en dan zie je het ontstaan van de carnavalsverenigingen. Toch is dat niet allemaal op hetzelfde moment. Er zitten heel veel verschillen. Het is heel verschillend. Je ziet dat bijvoorbeeld dan daarna in 1936 in Kerkrade al een vereniging opgericht wordt. En dan schrijft de krant heel uitbundig in 1936, waarom hebben we in Heerlenstad geen optocht? En was in Heerlenheide natuurlijk wel al traditie, maar in Heerlenstad was nog niks. En dan schrijft het jaar daarna en het jaar daarna. En toen kwam de oorlog, de mobilisatie in de oorlog. En dan worden de Winkbülle pas eigenlijk in 1947 opgericht. En je ziet dus in de jaren 50 en 60 dat dan iedere buurt zijn eigen vereniging krijgt. Want we mochten een dagje mee, samen met de vastelovensvereniging, de Winkbülle en hun hooglustigheid Joris I. We gaan het zien. Ja, ik ben Joris Oberendorf, stadsprins van Heerlen, zoals jullie misschien ook al aan mijn huis zien. Jullie zijn van harte uitgenodigd om vandaag een dagje mee te draaien. Ja, ik
kom net uit bed, dus let nog niet op hoe fris ik ben. Maar ga mee, stap in de auto. We hebben zoveel bezoeken vandaag. Laten we een stukje plezier gaan maken. We zijn in Schelmentoren. Nou, de Schelmentoren is sowieso het thuishonk van VV de Wingbulen. We zijn hier nu bij de draaiboekbespreking van de Blauwe Chute. Was macht der Flug? Das ist seine Großlauf oder so. Ist die durchgelöscht? Ja, genau. Gute Käse, sind wir mich in der Pflege mit der Joris die Nichte. Ja, gezellig. Leuk dat we even binnen konden komen. Het is echt carnaval hier. Hebben ze je heel gelaten? Ja, ik moet zeggen, ik ben pas 2 keer in de kont geknepen, dus daar valt het reuze mee. Ik bij CV de Us uit IJs. En we zijn hier op de receptie van de prins Patrick I en prinses Chantal. Ja, dit is Koen, die staat altijd bij me in de buurt. Inderdaad, volgens mij is het maximum ongeveer 2,5 meter. Want het is mijn adjudant en die gaat het hele seizoen mee. Ja, ik denk niet dat ik een betere vriend heb dan Joris. Of dat na carnaval nog steeds zo is, dat zullen we dan wel zien. En hou je je aan de 2,5 meter regel? Als de voorzitter kijkt. Spring, het is vast verloren. Spring, want het is carnaval. Spring. We zijn net heel even het podium op geweest. We hebben Patrick en Chantal gefeliciteerd. Een geweldig seizoen gewenst. We hebben even met de kapel nog even wat muziek gemaakt en nog even gesjonkeld. En nu zijn we klaar. Nu gaan we eigenlijk weer door naar het volgende bezoek. Kom, jonkel, het richtig net. Het is toch legaal, wanneer we niks zit. Want oud of jong, krank of gezond, alles dit net. Kom, jonkel, het richtig met ons mee. We zijn in Kasteel Hoensbroek bij de jubileumreceptie van CCH. Die bestaan dit jaar 5 keer 11 jaar. Naast dat ik nog een raad van 11 heb, hebben we natuurlijk ook de opper altijd bij ons. Die voert het woord overal en de hele erefunctie binnen de Wingbulen. En dat is Hans van der Locht. De opper Wingbulen is degene die de vereniging vertegenwoordigt. Ik doe overal het woord. En ik ben onder andere een van de begeleiders van de prins. Vanaf het moment dat we hem vragen om prins te worden, proberen we hem te begeleiden. Dus dat is mijn taak. Ik hoef geen autodeur meer zelf open te doen. Ik hoef mijn jas niet zelf aan te doen. Dat wordt allemaal voor me gedaan. We hebben een hele leuke traditie, want al die dagen met de carnaval zorgen wij voor de prins. En we hebben op Aswoensdag gaan wij naar het Assenkruiskouwen in de kerk. En na afloop daarvan gaan we nog haring bijten. En dan is, zoals je zegt, de prins de Sjaak, hè? Dan moet hij ons bedienen. Nou, dankjewel dat jullie hier waren. Fantastisch om jullie een dagje mee te nemen en jullie een kijkje te geven in mijn prinselijke leven. Ik hoop dat ik jullie allemaal tegenkom. Alle kijkers, kom alsjeblieft naar de Heerlandse optocht op carnavalszondag. De grootste optocht van Nederland. Kom mee, kom vieren. Ik hoop dat jullie een fantastisch carnavalseizoen hebben. Het geet te groot. We hebben in deze uitzending een heel klein tipje opgelicht van de sluier rondom carnaval en zijn historie. En daar is natuurlijk veel en veel meer over te vertellen. En dan wil ik meteen even verwijzen naar een boekje, Roelof, waar jij als mederedacteur aan meegewerkt hebt. Ja, dat is geschreven door onze collega Kitty Jansen-Rompen, die bij de domeinen in Sittard werkt. En zij is volkskundige en heeft dit mooie themanummer over carnaval geschreven. En dat is ook weer te koop bij het Thermenmuseum.
een herdruk daarvan. Nou, heel erg goed. Ik wil jou bedanken voor je aanwezigheid en voor je bijdrage. En we zien ons vast een keer terug. Dankjewel. Roelof Braat. Wij zijn aan het einde gekomen van de eerste aflevering van Culturij. En heeft u leuke onderwerpen? Heeft u frisse ideeën? Kent u bijzondere mensen? Laat het ons vooral weten en mail ons op onderstaand mailadres. En volgende week een hele bijzondere aflevering met Freak Out. We zijn te gasten op de nieuwjaarsborrel in de Parkstad Limburg Theaters in Heerlen. En een eerste aflevering van Muziek of Wat. Tot volgende week. Tot Culturij.